Ik ben in 2008 begonnen met verzamelen en wel geïnteresseerd al van kleins af aan. Dat is eigenlijk begonnen toen ik een keer Prinsjesdag bijwoonde. En toen kwam ik eigenlijk onverwachts in Prinsjesdag terecht. En toen kwam ik vanuit school en toen zag ik de Gouden Koets. Dan ben ik dat een beetje gaan volgen. En eigenlijk steeds meer van Lief en Lee dat allemaal geïnteresseerd in geraakt. Het item wat ik kreeg was van mijn oma, een lepeltje van Juliana. En op een gegeven moment kwam ik nog een keer ergens op een markt een lepeltje tegen. En zo ben ik toen eigenlijk eerst in instantie lepels gaan verzamelen. En na een aantal jaar is dat zich gaan uitbreiden naar meer items, memorabilia's van het Koninklijk Huis. Het pronkstuk uit mijn verzameling, dat zijn eigenlijk meerdere items, omdat je toch eigenlijk de mooiste stukken probeert te bemachtigen. Maar dat zijn met name toch wel biscuitbeeldjes of ik heb een champagnekoep, wat toch wel een van de topstukken in mijn verzameling zijn. Ja. Er is zoveel gemaakt dat ik ook niet weet wat er allemaal gemaakt is. En elk jaar kom je toch wel weer mooie stukken tegen waarvan je eigenlijk bestaan niet weet. Wat ik zelf heel leuk vind is dat dit blikje, dat werd op de scholen uitgedeeld aan de leerlingen, aan de kinderen met de geboorte van prinses Beatrix. En dit is een enkel beschuitje en de leraren kregen een dubbeldik blikje. En daar zaten dan twee beschuitjes in. Maar het mooie van deze is dat het originele beschuitje er nog in zit. Ik zal het niet aanraden om op te eten. Maar dit is het originele beschuitje. Het is niet dat ik daar continu mee bezig ben, maar alles wat ik koop voor mijn verzameling, dat moet ook zichtbaar zijn. Dus mijn verzameling is niet zo dat ik alles wat ik tegenkom maar koop, want dan had ik drie pakhuizen al vol kunnen hebben. Dus ik ben echt heel selectief met kwaliteit. De verzameling is nooit compleet. Nee, het blijft groeien en je kan het natuurlijk zelfs gek maken als je wil. Hier in de stad waar ik woon en omstreken was eigenlijk geen beurs. Toen dacht ik van ja, dat is misschien leuk om ook zoiets te organiseren. Dat ben ik toen in 2013 gaan doen. En dat doen we nu 1 juni aanstaande voor de 7e keer. We organiseren de beurs en dat doen we zo laagdrempelig mogelijk om zoveel mogelijk mensen enthousiast te krijgen voor het verzamelen. Want het verzamelen neemt gewoon af en dat is wel heel erg jammer. Dat is toch wel een bepaalde leeftijdsgroep die nog verzamelt. Er komt eigenlijk weinig nieuwe jeugdige mensen bij. Maar dat was niet de insteek om de beurs te organiseren. Het was puur om een derde beurs in Nederland te hebben. En ook dus meer verzamelaars met elkaar in contact te brengen. Het verrijkt ook wel je eigen verzameling. En dat is natuurlijk wel heel erg mooi als je door het organiseren van een beurs toch net even vaak wat eerder bij de mooie items bent dan als je als bezoeker naar een beurs komt. Al blijft er genoeg op de beurzen over voor andere verzamelaars en bezoekers. Ik gebruik de Warrenaar in Wassenaar, een theater, cultureel centrum. En daar toveren we hem echt om tot een koninklijke schatkamer vol mooie doeken en aankleding die wel erg fraai zijn. Ja. Ja, de sfeer is echt ons kent ons, heel gemoedelijk. Je hebt allemaal dezelfde interesse. Ja, het is gewoon echt jaarlijks een reunie. Het is altijd een verzameldrift, zeg maar, een strijd. Want je probeert natuurlijk allemaal het mooiste weg te halen. En dat is om 10 uur als de beurzen opengaan. De echte fanatiekelingen die staan dan al voor de deur. Dus binnen het half uur zijn wel de echte topstukken, als die op de beurs aanwezig zijn, zijn die wel weg.